Nu nog is het Polderhaardkanaal alleen nog voor Lietse bootjes bevaarbaar. Van 2015 al kennen ik grote boten over het kanaal tussen Nijbeets en de Veenhoop. Er wordt voor haast €100 miljoen investeerd. Het is niet alleen het heropenen van het kanaal, de sluizen hier, de Zuidersluis en daarachter de Noordersluis, die worden heropend. Maar het uitbaggeren dat moet plaatsvinden. Er komt een compensatiegebied voor de natuur, dus dat komt er ook nog bij. De bruggen die moeten worden aangepast. Opsteland steekt haast €3 miljoen in het project, Smellingeland dik 2 miljoen. De gemeente hoopt je dat het project een soort werkgelegenheid op smieten zal. De weropening van het kanaal kan likwijls nog door de bestuursrechter inhouden worden. Het is altijd mogelijk om daar tegen in bezwaar te gaan. Nou, er zijn ook een aantal bezwaren ingediend. En uiteindelijk zal de rechter daarover beslissen of deze bezwaren goed genoeg zijn om de ontheffing zeg maar te schorsen. Dan gaat het net terug. Nou, dan zou het niet doorgaan. Of je moet dan van de rechter maatregelen nemen om te zorgen dat de situatie zodanig wijzigt dat je wel door kunt. Maar als ik zie welke maatregelen we nu allemaal genomen hebben, dan zien we dat met heel veel vertrouwen tegemoet. De rechter zal eind dit jaar een beslissing nemen. Donderdag is er een informatiegeerkomst voor alle belutsenden.